Bij de oorgang na 2014 had de politie het druk gehad met arrestaties. Er waren 27 aanhoudings en dat binnen de halve meer als verleden jaar. Ze waren oppakt voor onder andere vernielen van auto's en vervelend gedrag. Ja, het zijn al die verschillende feiten. Dat had te maken met brandstichting, het had te maken met beledigingen, met bedreigingen, nou, vernielings, geen samen erop. Het zijn al van dat soort zaken. De politie verwacht het nog meer mensen aan te houden de komende dagen. Op de kaarten in Drachten roen een treffen tussen een politie en een 20-jarige man uit Tollebeek vol Slijn uit de Hoorn. Deze man die had zonder enige aanleiding, mijn collega, die het eigenlijk bemiddelend optreden woer, had hij mijn collega met een voest in de keelslijn. Mijn collega is daar terug achterover van, die had de nodige verwoestingsoproep en is vervolgens naar het ziekenhuis gebracht met een ambulance. Neem jou dit de meest ernstige zaak in deze nacht? Absoluut. Dit is iets wat net terug de beugel kent. Je weet al dat politie hulpverleners binnen en dat wij absoluut de hulp verlenen willen aan mensen die het nodig hebben. Ook de brandwacht hier drokker en rukte 100 keer uit. Meestal voor baande containers of caravans. Instinkers waar de man uit zijn brandende wenning hellen en naar het ziekenhuis bracht. In Gariep ging deze leegstaande wenworkerij voor Slijn in vlammen op. Een autogarage in Ljout roen een soort skeer op. De politie onderzoekt of er sprake is van brandstichting. Als je kijkt naar de grootste inzet, dan hebben we te maken gehad met een brand bij een autobedrijf in Leeuwarden. Er zijn 5 auto's fors beschadigd geraakt. Ook het pand van het autobedrijf is beschadigd geraakt. En we hebben gewoon geluk gehad dat we ook snel ter plaatse waren. Anders was het pand misschien helemaal vergaan. De Friese ziekenhuizen hebben 20 vuurwerkslachtoffers behandelen. Meer dan de helft werd naar het MCL in Ljouwert gebracht. Bijzonder daarbij is 1 persoon op aanbeland die met een traumahelikopter naar het ziekenhuis in Groningen is gebracht. Maar wat voor verwonding zien zij? Dan valt te denken aan verwondingen aan ledematen, handen, aan hals, maar ook aan het gezicht. Vuurwerk is ontploft in sommige gevallen in het gezicht en men heeft daar schade van opgelopen.